Ik heb mijn taskepen net. Hetzelfde komt eraan meer. Ek in Kolmersweg had het deze dagen flink snijdt. Hoewel het minder is als de gewoon voor zijn 15 centimeter, leidt er genoeg sneeuw. Dat betekent dat er zout struid worden moet en dat mensen onder het sneeuwskeppen binnen. Het is prima te doen als je het maar op tijd aanpakt. Ja, want sommige mensen hadden het wel over dat er bijna wel 15 centimeter sneeuw zou vallen. Is dat ook gebeurd? Het lijkt mee te vallen. Ja, hier in ieder geval niet. Net elke nien hier al zout of een sneeuwskep in de huis. Die mensen komen daarom naar de winkel om dat nog gauw te heljen. Een sneeuwskep is in principe genoeg. Ja, het tijd op een groen al bij wat. Dus als de meeste rommel maar wat voort is, dan kunnen we weer op team komen. Als je een beetje extra strooien, het is altijd wel makkelijk. Ik fatsoenlijk bij het huis komen. Voor de pasbouwer is het goed. En bij ons strooien ze net op een wei, dus de wei strooi ik nooit mee. Valt me hier nog daar. Ik ga van de moeder hier met een skensco. Nou ja, we zitten wel op zijn met saison misschien. Maar voor de rest valt me daar. Verderop in de lands is wel los. Het winterwaar zorgt het voor een goede verkoop van sneeuwskeppen en struisoorts, jongens ook in deze agrarische winkel. Dat nou toch heel goed. Wie ben aardig met Fuari voorop. Ja, want het spul is nog net op, want die hebben nog een soort en sneeuwskeppen te staan op zich. Ja, maar we hebben het geluk dat we op tijd weer na je besteld hebben. Dus we gaan geen nee hoeven te verkopen. Maar ek van orenwinterartikelen is duidelijk meer verlet. De snowboots en warme lezers en ik de warme truien die gaan ik heel goed over de toonbank. Meestal ben je net echt op target of zo, lijkt het op zijn winter? Of? Nou, nee, misschien net, maar ik al heel lang net zo volle slier gehad. Mulder had nog wel een tip hoe mensen thuis het hier goed skien krijgen kunnen. Een ijzeren sneeuwskep die schraapt nooit ijzer het beste af. Dat zou wel een goede tip wezen. En daarnaast wat zout strooien, dan hou je het vrij.